Kijk, de Schouwburg van Amsterdam. Nee, dit zijn allemaal decorontwerpen. Daar zijn ze. Ja. Ja, dit zijn ze. Jeetje zeg. Die poppen staan hier dus al 30 jaar in dat depot. Belle Jeanette. Dat is de enige pop die mijn moeder gemaakt heeft. Ik ruik nog een beetje het zweet van mijn vader. Dit zijn geen requisieten, dit zijn personages. Deze poppen hebben al ooit geleefd. Wat zijn die poppen als ze niet bewogen worden door mijn vader? Niks, eigenlijk. Dood. Eigenlijk kan dit niet, hè? Die poppen horen gewoon bij mijn vader.